Goedenavond, beste luisteraars van Radio Positief. Nog een keer komen wij tot jullie met het woord van leven. En gisteren spraken wij over het feit dat men gereinigd wordt door het woord van God. Wij worden gereinigd, wij worden gezegend, wij worden bevrijd, vergeven door het woord van God dat ons reinigt, dat ons schoonmaakt. Maar dat gebeurt wanneer wij het horen en het in praktijk zetten. Dus het feit dat wij het woord van God in praktijk zetten, zorgt ervoor dat wij de resultaten bereiken die wij verwachten van ons geloof. Het geloof produceert geen magie en de overwinningen die hierdoor komen zijn niet automatisch. Ze vinden plaats door de acties die wij ondernemen. Dus het geloof werkt zo. Wij ontvangen het woord van God. Wij geloven erin en beginnen te handelen met het woord van God als basis. Zodoende werkt het woord van God in ons leven, omdat het de basis is van wat wij doen. De acties die wij ondernemen veroorzaken reacties. Als er geen acties zijn, zijn er geen reacties. En er zijn mensen die geen acties ondernemen en daarom zien ze geen reacties plaatsvinden in hun leven. En die acties moeten gebaseerd worden op het woord van God. En Jezus zei zo, u kunt dit lezen in Johannes 14, 12. Voorwaar, ik zeg u, wie in mij gelooft, de werken die ik doe, zal hij ook doen. En grotere nog dan deze, want ik ga tot de Vader. Dus, voorwaar, dus in werkelijkheid, Jezus zegt, ik zeg u, wie in mij gelooft, de werken die ik doe, zal hij ook doen. En grotere nog dan deze, want ik ga tot de Vader. Dus Jezus praat over de werken die hij deed. En hij zegt dat degenen die in hem geloven dezelfde werken zullen kunnen doen. En nog groter dan dat, omdat Jezus naar de Vader ging, zou gaan. Dat heeft te maken met de wonderen. Ja, dat heeft te maken met de manifestatie van de kracht van God in ons leven. Ja, maar ook met de manier van handelen, de houding, de beslissingen, de offers om God te behagen. Omdat als wij Jezus volgen, dan gaan wij onze eigen wil vaak moeten opofferen om de wil van God te doen. Dus wij stoppen met onze eigen wil doen en wij gaan de wil van God, de wil van de Vader doen. En hier lezen wij. En wat gij ook vraagt in mijn naam, ik zal het doen, opdat de Vader in de Zoon verheerlijkt worden. Nou, en wat gij ook vraagt in mijn naam, zei Jezus, ik zal het doen opdat de Vader in de Zoon, in Jezus, verheerlijkt worden. Dus Jezus zei dat als wij iets aan de Vader vragen in zijn naam, dan zal hij het doen, zodat de Vader verheerlijkt wordt. Dus alles wat wij vragen aan God, zal geschieden als het God zal verheerlijken. Weet u dat er mensen zijn die soms bidden, en dat zeiden we gisteren tijdens onze boodschap. Er zijn mensen die bidden en niet ontvangen wat ze vragen, omdat ze zich niet focussen om God te, op God verheerlijken. Ze denken aan hun eigen wil. Dus ik wil dit,
omdat ik dit wil. Ik wil dit omdat ik hiervan houd. Of omdat ik dit leuk vind. Of omdat ik denk dat als ik dat heb, dan zou het leuk zijn. Dat is één ding. Een ander ding is iets willen met de visie dat dat God zal verheerlijken. Bijvoorbeeld, u wilt trouwen. Maar u wilt trouwen en u kiest iemand met wie u gaat trouwen. Die hetzelfde geloof heeft. Die u gaat helpen om trouw te blijven aan God. Dan is het uw droom om te trouwen. Er is niets mis. Er is niets fout daarin. Maar u denkt aan wat God wil. Dus u wilt God verheerlijken. En u weet dat als u met die persoon trouwt, dan gaat u God beter kunnen dienen, een betere getuigenis kunnen geven. Mooi. Dan behaagt u God. U wilt genezen worden van uw ziekte, omdat u God wilt dienen met gezondheid. En u bent van plan om te getuigen over de genezing en uw kracht te gebruiken om anderen te redden, omdat God u geneest. Dan gaat God u genezen. U vraagt om aan God om u te helpen in de financiën, omdat u uit die problemen wil gaan om te getuigen, wilt komen om te getuigen, maar ook om het werk van God te kunnen ondersteunen. Dan wilt u God verheerlijken. Maar nu laat mij het op een andere manier zetten. Ik ga de voorbeelden anders maken. De persoon wil trouwen. En hij kiest iemand die niets te maken heeft met God. Iemand die niets wil weten over het geloof. Iemand die hem uit het weg van God of haar uit het weg van God gaat halen. Weg van het pad van God. Maar de persoon wil sowieso trouwen omdat hij op die man, die vrouw verliefd is. Omdat hij op die vrouw verliefd is. Omdat zij op die man verliefd is. En ze denken, nee, God zal de persoon veranderen. Maar het is duidelijk dat zij niets wil weten over het geloof. Dus u bent, als u in die situatie zit, bent u aan het denken aan met die persoon trouwen, omdat u wilt trouwen, niet omdat u God wilt verheerlijken. Natuurlijk wilt u trouwen. Dat is niet fout, maar als u denkt aan God verheerlijken, denkt u aan een relatie die u gaat helpen om sterk in uw geloof te blijven. Denk hierover na. Dat geldt ook voor de financiën bijvoorbeeld. De persoon wil rijk worden omdat hij de wereld wil rondreizen, omdat de persoon heel veel wil hebben, van het leven wil genieten, dure dingen wil kopen. Ja, oké, al die dingen zijn niet per se een zonde, maar wanneer u zich daarop focust en u strijdt om dat te bereiken, alleen omdat u dat wilt bereiken, dan bent u fout. Omdat het gevaarlijk is dat u voorspoedig wordt en dat u het geloof verlaat om de plaats die van God zou moeten zijn te geven aan uw rijkdom. En u gaat van uw rijkdom uw God maken. Waarom zou God u hiermee zegenen? Of de persoon die gezond gemaakt wil worden, die genezen wil worden, omdat hij van het leven wil genieten en zijn prioriteit is niet om hetgeen te doen wat God wil. Waarom zou God zo'n persoon genezen? Dus we moeten realistisch zijn. God wil ons zegenen om de Vader te verheerlijken. Niet zodat wij een beter leven leiden hier op aarde. Vergeet niet dat dit leven hier op aarde tijdelijk is. En in deze periode in de wereld kennen wij meerdere mensen die overleden zijn in de laatste maanden, het laatste jaar, vanwege de pandemie, vanwege een ziekte, vanwege iets anders. Maar hoeveel mensen kent u die overleden zijn, die stierven in deze laatste maanden? Dit laatste jaar, deze laatste 2 jaar bijvoorbeeld.
Ik ken meerdere mensen die stierven. Dat is, ik kende hun. Dat is een teken, een bewijs van iets dat wij al weten. Iedereen weet dat wij op een dag gaan sterven. Maar wij verwachten de dood niet. Met de uitzondering van sommige mensen die echt ziek zijn. En die weten dat ze een kwetsbare gezondheid hebben. En dat ze niet lang gaan leven. Maar de meeste mensen weten dat niet of verwachten dat niet. Als ons focus gericht is op de fysieke dingen alleen die tijdelijk zijn, dan zijn wij niet zo zo intelligent aan het denken. We zijn aan het denken op een emotionele manier. Dat is niet verstandig. Maar als wij denken aan God verheerlijken, dan zegt Jezus, indien gij mij iets vraagt in mijn naam, ik zal het doen. Maar om de Vader te verheerlijken, indien gij mij iets vraagt in mijn naam, ik zal het doen. Wij zijn bezig met de 3 dagen van vasten en gebed. Morgen is het de 3e dag hiervan. En wij gaan God aanroepen, wij gaan bidden. Wij gaan een paar uurtjes vasten gedurende de dag. Wij nodigen u uit om het ook te doen. En neem deel aan een van de diensten morgen. En morgen beginnen wij ook met de gebedsketting van Via Dolorosa. 14 vrijdagen tot Goede Vrijdag. Omdat wij gaan leren gedurende die vrijdagen, die 14 vrijdagen, wat Jezus deed voor ons toen hij aan het kruis stierf. 14 stappen, 14 voetstappen van de Heer Jezus, vanaf het moment dat hij verraden werd door Judas, tot het moment waarop hij aan het kruis stierf in onze plaats. Het gebed heeft kracht. Wij bidden, wij vasten, maar wij dienen te luisteren naar God en zijn woord in praktijk zetten. Dat zorgt ervoor dat onze gebeden verhoord worden. Wij komen zo terug met het gebed. Wat een gemis, zo'n gemis, naar het horen van uw stem, bij zonsondergang. Wat een verlangen, groot verlangen, terugkeren naar het hof van het onschuld. Als ik het kon, keerde ik terug. En zou ik niet doen wat ik toen heb gedaan? Ik verhaalde onze band voor het duister van de avond. In duisternis keerde mijn dagen. Wat een gemis, zo'n gemis, naar het horen van uw stem, bij zonsondergang. Wat een verlangen, groot verlangen, terugkeren naar het hof van het onschuld. Als ik het kon, keerde ik terug. En zou ik niet doen wat ik toen heb gedaan? Ik verhaalde onze band voor het duister van de avond. In duisternis keerde mijn dagen. Wat een verlangen met u te wandelen in het hof bij het vuur.
wisselen van de dag, uw handen vasthouden en vliegen over de grootte van de aarde, u te aanbidden. Wat een verlangen, u te vertellen alles wat ik leerde in dit hof, het hof van het onschuld. Wat een verlangen met u te wandelen in het hof, bij het wisselen van de dag, uw handen vasthouden en vliegen over de grootte van de aarde, u te aanbidden. Wat een verlangen, u te vertellen alles wat ik leerde in dit hof, het hof van het onschuld. Onze God en onze Vader, wij bidden nu voor elke persoon die naar ons luistert, die naar ons kijkt. Mensen die op zoek zijn naar een nieuw en gezegend leven. En wij vragen u, o Heer, om uw handen richting uw volk uit te strekken, om hun te zegenen, te genezen, te bevrijden, te redden. Mijn God en mijn Vader, wij weten dat u ons hoort. Wij weten dat u het beste heeft voorbereid voor uw kinderen. Maar wij weten ook dat wat u heeft voorbereid voor uw kinderen alleen bereikt kan worden als uw kinderen naar u luisteren. Omdat anders kan die zogenaamde zegen een vloek worden, omdat die persoon nog niet bereid was om het in bezit te nemen. Dus open de ogen, Heer, van uw volk, zodat zij begrijpen wat u zegt en het in praktijk zetten. Wij danken u, o Heer, omdat ons gebed tot u komt, gehoord wordt en beantwoord. Zegen elke persoon die samen met ons bidt, volgens de behoeftes van een ieder en zijn geloof, haar geloof. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest, in Jezus' naam bidden wij. En wie gelooft, zegt amen. God zij dank. Heel goed, beste luisteraars van Radio Positief en beste kijkers ook. Wij weten zeker dat God ons hoort. Maar vergeet niet, wij dienen hetgeen te doen wat Hij zegt. Morgen vindt de derde dag plaats van de drie dagen van vasten en gebed. En, en de gebedsketting van Via Dolorosa begint. Zodat u hierdoor gezegend wordt. Neem dan deel aan een van de diensten in de UKGR. En in de avond om 10:00 komen wij terug op Radio Positief met nog een woord van leven. Dat God u zegenen, een fijne avond verder en tot morgen.